Een station van 150 jaar oud. Station Dordrecht. De aanleg van station Dordrecht gebeurde in de jaren 1870, tijdens een periode van enorme uitbreiding van het spoorwegnetwerk in Nederland. Station Dordrecht opende haar deuren op 18 juli 1872 en vervulde een essentiële rol als regionaal knooppunt. De stad Dordrecht groeide snel en lag strategisch aan de belangrijke spoorlijn tussen Rotterdam en Antwerpen. De noodzaak voor een station kwam voort uit het idee om Dordrecht beter te verbinden met andere grote steden en om de groei van handel en industrie te ondersteunen. Het station werd gebouwd aan de lijn die destijds bekend stond als de Staatslijn I tussen Rotterdam en Breda. Stations van de Staatsspoorwegen kregen bij de aanleg een bepaalde klasse toegewezen. De 5e klasse was voor kleine dorpen en de 1e klasse voor grote provinciesteden. Per klasse hoorde daar een standaard ontwerp bij. Dordrecht werd een 2e klasse toebedeeld en kreeg daartoe een stationsgebouw dat hoorde bij de 2e klasse. Hier en daar werd het ontwerp aangepast aan de specifieke wensen van Dordrecht. En zo kwam daar dit prachtige stationsgebouw te staan. De lengte van het gebouw is 108 meter en het gebouw bestaat uit 2 zijvleugels en een middendeel waarin zich de stationshal bevindt. Die was toegankelijk met 9 deuren in de voorgevel onder de ronde bogen die in die tijd veel te zien waren boven deuren en vensters in stationsgebouwen. Boven het middendeel is een stationsklok te vinden in het fronton. Aan de uiteinden van de vleugels bevinden zich kopgebouwtjes die boven het dak van de vleugels uitsteken. Het hele gebouw bestaat uit een herhaling van steeds dezelfde elementen en decoraties. Al met al een typisch stationsgebouw uit de late 19e eeuw. Het gebouw kende een restauratie en wachtkamers voor de 1e, 2e en 3e klasse, zodat rijke lui niet bij de gewone mens hoefden te zitten. Op de bovenverdieping waren kantoren te vinden. Ook woonde de stationschef op de bovenverdieping. Momenteel staat het allemaal leeg. Het emplacement heeft ook aansluiting op de sporen van de havensporen in Dordrecht. Zo zijn er regelmatig goederentreinen te zien op het emplacement van dit station. En ze is nog steeds van grote betekenis in het spoorvervoer in Nederland. Nog wel, want er zijn plannen om de spooraansluiting met de haven op te heffen. Het station is aangelegd door de Staatsspoorwegen, wat later opging in NS. Ze rijden hier nog steeds over het hoofdspoor. De spoorlijnen richting Gorinchem en richting Geldermalsen vallen tegenwoordig onder Airnet. Het station speelde een sleutelrol in de ontwikkeling van de stad. Dat was niet de bedoeling. Sinds de opening in 1872 verbeterde het de bereikbaarheid enorm en bracht het een sterke economische impuls met zich mee. Het station trok bedrijven aan en stimuleerde de industrie en werkgelegenheid. Ook het toerisme bloeide op, doordat de toeristische binnenstad en de Biesbos eenvoudiger bereikbaar werden. Daarnaast werd Dordrecht een populaire woonplaats voor forensen naar steden als Rotterdam en Breda, wat zorgde voor een flinke groei van de stad. Zo groeide Dordrecht uit tot een belangrijk knooppunt voor handel, reizen en wonen, en dat door het station. In de loop der tijd zijn er veel aanpassingen en uitbreidingen gedaan aan station Dordrecht. In de jaren 30 van de 20e eeuw werd het station flink verbouwd om meer reizigers en goederen te kunnen verwerken. Tijdens de Tweede Wereldoorlog raakte het gebouw beschadigd door bombardementen, maar het werd nadien weer hersteld. Zoals op veel stations kon je sinds 1925 ook naar de kapper op dit station. Die kapperszaak is daar met de verbouwing gedemonteerd en is nu opgebouwd in het Spoorwegmuseum. In 1999 kreeg het station een grote opknapbeurt waarbij de perrons werden overdekt met moderne, glazen overkappingen en waarbij de loopbruggen en trappen werden vernieuwd. Daarnaast werd het stationsgebouw aangepast om te voldoen aan de toenemende vraag naar winkels en horeca, waardoor het een multifunctioneel karakter kreeg. Vandaag de dag is station Dordrecht een belangrijk regionaal knooppunt met dagelijkse treinverbindingen naar steden als Rotterdam, Breda en Antwerpen. Er passeren dagelijks duizenden reizigers en het station is voorzien van moderne voorzieningen zoals winkels, horeca en een goede toegankelijkheid voor minder validen. Het gebouw ademt nog steeds de geschiedenis van de stad, maar is aangepast aan de eisen van de moderne reiziger.
Wel staat een deel van het stationsgebouw leeg. Wat zou jij met deze ruimte doen? Het is de bedoeling dat dit station klaar wordt gemaakt voor de toekomst. Het station zal de reizigersgroei moeten doorstaan. En we hopen vooral dat het de historische charme zal behouden. Over welk station wil jij graag een reportage zien? Laat het ons weten in de comments.